Die was met de haasje op tv? Ja, de haartje op televisie, ja. Het staat het gewoon erop. Ik moet hem gaan hoeken houden. Eens het carnaval, een vastenavondshart. Verzorgen er goed voor. We moeten de pacemaker aan. Zo, even zal hem even draaien. Kind gaat zien. Lui van Maastricht. Van de vastenavond. Waarbij Rommedoe. Daar zo. Met roggebrood goed voor de vezels. En dan hebben we friet met saus voor het vastenavond had. Friet met ijs. En vergeven de wij even dan het zoe. Even het beer. Beer met zijn vrouw, ja, zit ja. Zo. Goed voor op de televisie. Maar dat is dus wel het echte vastenavondshart, hè? Ja, dat proberen we maar. Doen is best. En even met z'n allen doen, dan komt het goed.